Midden op het plein staat de fontein. Zij zorgt voor het geluid, voor het langzame druppen aan de randen van steen, voor het stromen en klateren van water. Zij is de klank van het plein, even oud is de fontein. De oude mevrouw lacht terug naar het kind. Ze voelt warmte in haar buik en dan ook verdriet. Zachte armpjes om haar nek, dat zou ze wel willen. Een kus op een oor en donzige haartjes op een blote rug. Een vers gewassen kindje in de zon. Met de ogen dicht neemt ze een hap. De smaak van speculaas maakt het goed. Het kindje kijkt met ogen rond als knikkers. Niemand hoort, niemand ziet hoe ze steentjes stapelt tot een toren. Ze gooit met een bal, de stenen vallen om. Dan pakt ze een steentje en legt het op haar hoofd, loopt weg over het plein langs de fontein. Niemand ziet het, niemand hoort het. Het is stil op het plein. De fontein druppelt, de tafels zijn weg, de mensen naar huis. Morgen is er weer een dag, zoals er nog nooit een is geweest.